Openbaar Ministerie Curaçao presenteert Bekeuringproces. Voorkom problemen en betaal uw boete op tijd. Het Openbaar Ministerie is belast met het innen van boetes. De locatie bevindt zich bij de Abraham Ministro Maceigo Boulevard 11 te Scharlo. Het gebouw bevindt zich naast de oude Kranjci-gebouw te Scharlo. Wij zijn geopend van 7:30 tot 11:30 en van 2:30 tot 4:30. Hier kunt u terecht om uw boete te betalen of om een betalingsregeling af te sluiten. Meer informatie hierover kunt u krijgen bij een van onze medewerkers. Op het moment dat u een boete kan betalen, neemt u altijd hun OPV mee. Het is de procesverbaal die u bij de politieagent heeft ontvangen. Daar staat alle informatie op. Als u kiest om de boete elders te betalen, kunt u informatie ook op de OPV vinden. Zorg er altijd voor bij betaling bij een andere locatie om altijd de OPV-code te noteren. Het is heel belangrijk zodat we kunnen terugvinden welke boete is betaald.